Ik dacht, deze week ga ik ook een keer iets positiefs zeggen over het kabinetsbeleid. Ik geef toe, bijna elke week zit ik hier wel een willekeurige minister of staatssecretaris en Hugo de Jonge bij zijn of haar enkels af te zagen. Maar deze week wilde ik een beetje positiviteit naar de toch hardwerkende beleidsmakers uitstralen. Zeker toen deze week een aantal laagschedelige influencers via de sociale media vertelden dat ze niet meer meededen aan de overheidsregels dienende ter vermijding van corona. Hashtag ik doe niet meer mee. Je zal maar influencer zijn. De term staat inmiddels gelijk aan internetdebieltje. Waarschijnlijk werden ze direct na hun actie gebeld door hun managers dat hun nieuw verworven viruswappie-imago commercieel niet erg handig was. En toen trokken ze alles terug. Hashtag, we doen weer mee. Lang binnenzitten is blijkbaar ook niet goed voor je ruggengraat. Maar positief zijn is nogal moeilijk, want we zijn nog niet bepaald klaar voor de tweede golf. Op Schiphol worden mensen uit risicogebieden allang niet meer gecontroleerd. Bron- en contactonderzoek is op veel plekken gestaakt. De regels worden massaal geschonden. Gisteren werd de bruiloft van Fert Grapperhaus nogmaals groots gevierd bij Willem II. En het beloofde testen, testen, testen gebeurt wel, maar het had moeten zijn testen, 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 testen. De GGD'en gaven de overheid de schuld van het inkopen van te weinig coronatesten. En gisteren zat de opperbaas der GGD'en, André Rauwvoet, bij Guylaine Plag, die natuurlijk de vraag stelde: hadden we het niet allemaal kunnen zien aankomen? Hadden we het niet allemaal kunnen zien aankomen? Of in een wat langere zin, en het verwijt wat eigenlijk naar de politiek ook klinkt, van ja, die ramingen die kloppen niet, de prognoses, waardoor niet iedereen die getest wil worden, getest kan worden. De vraag blijft, had het kabinet nou niet kunnen zien aankomen dat er in het najaar heel veel mensen getest moesten gaan worden? De GGD'en waren in ieder geval niet zo blij met het kabinetsbeleid. Je kunt je voorstellen als de minister-president op een persconferentie voor de zomer afkondigt: het goede nieuws is, we kunnen weer op vakantie. Dat het ongelooflijk veel teweeg brengt bij de GGD-medewerkers. Want je weet wat dat gaat betekenen. Ja, een tweede golf. Dus nu veel meer testen. Maar daarover is André Rauwvoet in ieder geval duidelijk: dat gaat niet gebeuren. We zitten nu in een situatie waarin door een tekort aan laboratoriumcapaciteit we niet verder mogen opschalen. En zelfs als je in de priority lane zit, leraar of zorgmedewerker, is het best een opgave om zo'n test te krijgen. Er bellen op dit moment zoveel mensen dat wij geen telefoonlijnen meer beschikbaar hebben. Wilt u ons alstublieft over 30 minuten nog eens bellen? Wij moeten helaas de verbinding met u nu verbreken. Sommige mensen moesten 15 keer bellen om contact te krijgen. Maar vergeet bellen. Rauwvoet vertelde besmuikt dat het aantal telefonistes van de GGD niet wordt uitgebreid, omdat ze toch geen testen genoeg hebben. Of, zoals Guylaine Plag, het iets filijner verwoordde tegen André. Maar dat vind ik een interessante gedachte. U zegt eigenlijk, wij zorgen gewoon dat we slechter bereikbaar zijn, omdat mensen toch geen afspraak kunnen maken. Nee, maar die lijnen zijn. Niet liegen, André. Dat mag niet van de heer. En als je er telefonisch doorkomt, of er is niemand om je te testen op Schiphol, ja, dan ga je toch sneller denken, ik doe niet meer mee. Maar het is vooral, en ja, daar is toch weer Hugo de Jonge en zijn ministerie, die, zo blijkt, traag als dikke poep extra laboratoriumcapaciteit hebben gezocht. Maar als de overheid dus eerder deugdelijke afspraken had gemaakt, dat die ook niet-medische laboratoriumcapaciteit voor jullie zijn, voor de GGD'en zijn, dan was dit er voorkomen geweest. En hoe kan het toch dat de GGD niet voldoende testen heeft en bij commerciële bedrijven heb je je resultaat binnen een dag? En dan blijkt er bij commerciële laboratoria nog een achterdeur te bestaan. Maar de andere kant wordt er vaak ook de afweging gemaakt. Dan wordt er tegen een GGD gezet, ja, we kunnen niet meer leveren dan zoveel. En dan komt een verpleeghuis of een school en die vraagt dan van, kunnen wij niet zelf bij jullie wat krijgen? En dan blijkt er toch nog wel ergens wat te zijn en die gaat dan naar zo'n initiatief. Hey, heb je nog een testie voor me? Wie gaat er dan voor bij verkoop van testen? De platte reden laat zich raden. En ik zie gewoon gebeuren dat van de capaciteit van GGD af en toe afgaat. En we hebben afgesproken. Hoe kan dat? Nou ja, daar kun je meer aan verdienen soms. Heb je geld, dan ga je voor. Misschien moet Hugo de Jonge zichzelf positief herpakken en wat van zijn influence laten gelden bij die laboratoria. Influencer, zie het positief, Hugo. Als Raymond van Barneveld een comeback kan maken, kan jij het ook. Hashtag Hugo doet weer mee. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu.